Hey, wat leuk dat je kijkt naar deze video. In deze video gaan we het hebben over de boeken die ik in de maand juli heb gelezen. Ik heb best wel veel boeken gelezen deze maand. Er zaten geen 5-sterren boeken bij, meteen alvast even een spoiler. Maar het waren toch hele vermakelijke boeken waar ik toch van genoten heb. Er zaten ook best wel boeken bij die ik denk ik eigenlijk normaal nooit had opgepakt, maar die ik nu toch heb opgepakt deze maand. Als je nieuw op dit kanaal bent, mijn naam is Yara en ik maak video's over alles wat met boeken te maken heeft. En wekelijks post ik op dit YouTube kanaal video's. Mocht je het leuk vinden om meer boekenvideo's te zien, abonneer je dan vooral en geef een duimpje omhoog op deze video. Deze maand heb ik 7 boeken gelezen, waarvan 1 luisterboek en 1 fysiek boek. En voor de rest waren het dus alleen maar e-books. Dus het was een goede maand voor mij op mijn e-reader. Helaas wat minder om mijn leeslijst weg te werken die ik hier boven heb staan. Maar goed, dat mag de pret niet drukken. Laten we beginnen met het eerste boek en dat is Not in Love, geschreven door Ellie Hazelwood. Dit is het nieuwste boek van Ellie Hazelwood. Hij is sinds juni uit, zowel in het Nederlands als in het Engels. En ik heb hem in het Engels gekocht omdat hij dan mooi staat bij de rest van de boeken die ik al van Ellie Hazelwood heb. Ik heb namelijk een paar Engelse boeken en vooral veel Nederlandse boeken. Maar de Nederlandse boeken zijn uitgegeven door verschillende uitgevers en zouden voor mijn gevoel dan waarschijnlijk ook kunnen verschillen in hoogte. Dus vandaar dat ik deze in het Engels heb gekocht. Dit boek is net even wat anders dan andere boeken van Ellie Hazelwood. Ellie Hazelwood schrijft boeken die vooral romcom zijn. Dus je weet eigenlijk al, het komt goed. Het is een leuk boek, het is vermakelijk, het is laagdrempelig. Er zit liefde in en er zit iets van een onmogelijke liefde in. En uiteindelijk komt het dus altijd goed. Ook zit er altijd een STEM-aspect in. Daar heb ik het ook al vaker over gehad in de video's. Dat staat voor Science, Technology, Engineering en Mathematics. En ook in dit boek is dat het geval. Alleen, dit boek is niet per se een romcom. Dit boek is meer een erotische roman dan een romcom. En daar moet je dus van houden. Ik hou niet van spicy boeken. Dus ik heb ook best wel veel eroverheen zitten bladeren. Omdat ik het best wel veel en storend op sommige momenten vond. Dit verhaal gaat over Rue. En als we beginnen met het boek, dan heeft Rue een date met een man genaamd Eli. En de date gaat niet zoals gepland. Het is het gewoon net niet. Maar Rue heeft 1 regel. Als ze met iemand date, dan ziet ze diegene 1 keer en daarna echt nooit meer. De dag daarna komt ze op haar werk en dan krijgt ze te horen dat haar werkgever, waar zij voor werkt als biotech engineer, mogelijk gaat worden overgenomen door een andere organisatie. En een van de mensen die bij die overname iets moet doen, dat is de kerel met wie ze de dag ervoor een date heeft gehad, namelijk Eli. En er heerst dus een ontzettende chemie tussen de twee. Het is heel spannend, het vuurwerk spat er vanaf. Maar ja, Rue, haar regel is toch echt dat ze iemand maar 1 keer mag zien. Daarnaast heeft ze dus ook het gevoel dat als ze met Eli dingen gaat ondernemen, dat ze haar werkgever verraadt, waar ze ook nog eens een vriendelijke band mee heeft opgebouwd. Dat is dus best wel ingewikkeld, kun je je voorstellen. Dit verhaal gaat dus over Rue, die op het werk moet dealen met de overname en alles wat erbij komt kijken. Het gaat over de spanning tussen Rue en Eli en over hun potentiële relatie. En meer zal ik je er niet over vertellen. Ik vond het een heel vermakelijk boek. Ik vond de spicy scènes wel vervelend. Daar heb ik dus overheen zitten bladeren. Maar voor de rest vond ik het wel echt een leuk boek. Het hoofdpersonage is wel wat blanco, vond ik. Normaal ben ik gewend van Ellie Hazelwood dat zij haar hoofdpersonages wel wat meer kleur geeft. Maar ik vond dat Rue best wel op de oppervlakte bleef en ik leerde haar niet echt goed kennen. Toch is het geschreven op een manier die ik wel fijn vond. De manier zoals Ellie Hazelwood al haar boeken schrijft. Laagdrempelig, toegankelijk, je vliegt er doorheen, je moet af en toe lachen. Dit boek is gewoon precies weer zoals je gewend bent van Ellie Hazelwood. Maar ja, het is dus net even wat anders op bepaalde vlakken. Dus ik weet niet of ik hem per se zou aanraden. Als je nog niks van Ellie Hazelwood hebt gelezen, dan zou ik sowieso dit boek niet aanraden. Want ik denk niet dat je de echte Ellie Hazelwood leert kennen in dit boek, haar schrijfstijl zeg maar. Maar toch vond ik het als liefhebber van haar boeken heel leuk om dit boek op te pakken. Dan het volgende boek dat ik heb gelezen en dat is een luisterboek. En dat is het boek Valentijn Opstand, geschreven door Marijke Vos. Ik was door de online bibliotheek aan het gaan en ik was aan het zoeken naar luisterboeken. En ik kwam dit boek tegen en ik had hem nog niet geluisterd. Ik kwam meteen ook hele andere boeken tegen die ik niet had geluisterd van de Nederlandse feelgood auteurs. Dus die staan meteen op mijn telefoon als luisterboek nu. Maar dit boek, daar keek ik wel naar uit. Het was namelijk een novelle, een kort verhaal. En ik had hem heel snel afgelezen. Dit verhaal gaat over journalist Nina. En zij springt een gat in de lucht als ze de kans krijgt om de zoon van een barones te interviewen. Olivier van Zwijnenburg. Een grote kans voor haar carrière, want eindelijk wordt haar journalistieke talent erkend.
Er is alleen één kleine kanttekening. Olivier wil niet meewerken. Samen met de barones bedenkt Nina een plan om ongemerkt toch dichterbij te komen. Maar Olivier zelf blijkt hele andere ideeën te hebben. Nou, dit was echt een heel fijn feel-good verhaal. Een feel-good verhaal zoals je eigenlijk wel gewend bent van Marijke Vos. Het is luchtig, het is grappig. Er zit een bepaalde mate van romantiek vanzelfsprekend in. En het was gewoon echt een heerlijk verhaal. Het was wel wat aan de korte kant. Ik vertelde net al dat het een novelle is, een kort verhaal. Wat mij betreft had dit boek nog wel echt een echt vol boek kunnen worden, denk ik. Het heeft gewoon echt wel de potentie om hem groter te maken. Maar toch was het even leuk om deze zo tussendoor te luisteren. En dan gaan we het hebben over de e-books van deze maand. Ik heb aardig wat boeken gelezen waarvan ik dus denk, nou, het was best vermakelijk, maar het waren niet echt toppers. Er was er eentje bij en die heb ik een 4-sterren review gegeven, maar de rest zit toch wel rond de 3 sterren. En dat maakt niet uit, dat is ook gewoon prima. Ik vind dat dus heel fijn en ik heb het ook verteld in de video over Kobo Plus. Ik vind het gewoon zo fijn dat ik boeken oppak waarvan ik nu niet per se weet of het iets voor me is. En misschien valt het tegen, maar dan heb ik niet het gevoel dat ik geld heb weggegooid. De maand startte ik met het uitlezen van het boek over Taylor Swift. 13 schrijvers over Taylor Swift. Dit is dus geschreven door 13 verschillende auteurs. Ik vond het echt wel een heel leuk en vermakelijk boek om te lezen. En het was er niet zo eentje waarvan ik zou hebben gezegd, oh, die zou ik in de boekhandel hebben gekocht. De reden dat ik dit boek heb opgepakt is omdat ik dus zelf naar het concert van Taylor Swift in Amsterdam ben geweest, naar de Eras Tour. Ik was daar zo op de derde dag, wat echt fantastisch was. Ik heb de avond van mijn leven gehad. En het is heel fijn dat ik eindelijk naar het concert kom, terwijl ik er al een jaar naar heb zitten uitkijken. Ik ben 17 jaar fan van Taylor Swift, dus deze avond was er eentje waarvan ik dacht, dit wordt geweldig. En ik vond het ook extra leuk om in aanloop naar het concert dus dit boek te gaan lezen. Het is dus een boek over Taylor Swift. En ik vond het wel een leuk en vermakelijk boek om op te pakken. Ik had hem ook al in de boekhandel zien liggen. En op basis daarvan heb ik hem dus ook toegevoegd aan mijn Kobo Plus. Maar ik vond dat het niet per se het beste boek ooit was. Omdat het dus allemaal persoonlijke verhalen zijn over Taylor Swift door de bril van andere mensen. Ik denk dat het boek heel veel potentie had kunnen hebben, maar het was gewoon, ja, sommige verhalen vond ik gewoon echt niet leuk om te lezen, dus daar ben ik ook heel snel doorheen gegaan. Maar ja, dat is dus het voordeel van Kobo Plus, dat je dan zo'n boek kan oppakken en kan denken, ja, dit is het niet helemaal, maar oké, wat maakt het uit? Ik lees gewoon verder of ik blader er overheen en dat is ook gewoon prima. Dan het volgende boek en dat is Pineapple Street, geschreven door Jenny Jackson. Dit boek heb ik in het Nederlands gelezen en ik vond het echt een heerlijk vermakelijk verhaal. Ik had hem al een tijdje geleden in de boekhandel zien liggen en toen dacht ik al, ik wil dit boek lezen, maar ik wilde geen geld eraan uitgeven. En zag ik hem dus staan online en dat ik hem kon lezen met mijn lidmaatschap en zo geschieden. Ik vond het echt een heel leuk verhaal. Het gaat over 3 jonge vrouwen en die zijn onderdeel van een steenrijke familie in New York. En het speelt zich allemaal af rondom Pineapple Street in New York. En iedere vrouw heeft zo haar eigen verhaal en dat is waar dit boek over gaat. Het eerste verhaal is Darnie's verhaal. Haar financiële zekerheid valt weg wanneer haar man zijn baan kwijtraakt. Zij heeft namelijk toen ze ging trouwen met hem besloten dat ze zich ging afsnijden van het fortuin en ze heeft nu best wel een groot probleem nu haar man geen werk meer heeft. Daarnaast heb je Georgiana en zij werkt bij een non-profit organisatie en wordt verliefd op haar collega, maar op een dag komt ze erachter dat haar collega nog gewoon hartstikke getrouwd is. En tenslotte draait het verhaal om Sasha en Sasha is de buitenbeender, de aangetrouwde vrouw in de familie en die heeft het nogal moeilijk met alles wat ze moet doen in de familie. Ze heeft het gevoel dat ze eigenlijk nooit iets goed kan doen en dat alles wat ze probeert niet volgens de maatstaven is van de familie. En zij vertellen dus beurtelings over wat er in hun leven gebeurt en hoe ze daarmee dealen. Ik vond het echt een heerlijk verhaal om op te pakken. Het gaat echt over de meest rijke mensen in New York. Je kunt je er niks bij voorstellen, maar het voelt gewoon alsof je hun drama aan het lezen bent. En dat vond ik gewoon heel erg leuk aan. En dan het volgende boek. En dat is Feilloos, geschreven door Elsie Silver. Dit boek is onderdeel van de Chestnut Spring series en dit is deel 1. Ik wilde heel graag dit boek gaan lezen, omdat ik er veel goeds over heb gehoord. Dit boek is een cowboy romance en om die reden, omdat ik erover heb gehoord en dan het plot over die cowboy romance, dacht ik, dit kan nog wel eens leuk worden. Wat ik wel al wist, is dat dit een spicy boek is. Ik vertelde het net al, Spice en ik, nee. Dus ik was heel benieuwd hoe ik dat zou gaan ervaren. Dit verhaal gaat over Red Eaton en hij is professioneel stierenrijder. Als hij door een onnadenkende uitspraak in de problemen komt met een sponsor, moet zijn agent alles op alles zetten om de boel weer glad te strijken. En om te voorkomen dat deze rebelse rodeo-koning nog eens de fout ingaat, krijgt Red de laatste maanden van zijn tour een oppas. En de oppas in kwestie is Summer Hamilton, de dochter van Reds agent.
Summer werkt voor haar vaders bedrijf en ze is er overal toe bereid om zichzelf te bewijzen. Ze weet alleen niet half hoe ver Red met haar wil gaan. Vooral als ze rondloopt in haar strakke jeans met een sexy glimlach en een brutaal weerwoord. Maar wat zich daaronder verschuilt is nog veel gevaarlijker. Ik zou je vertellen, ik vond het een heel leuk boek. Het was heel vermakelijk, het las gewoon heel vlot door. Ik wilde eigenlijk heel graag snel door dit boek heen gaan, omdat ik heb gehoord dat binnen deze Chestnut Spring serie boek 1, feilloos, eigenlijk toch wel het meest oppervlakkige is van alles. In dit boek gaat het continu over spicy scènes. En ik vond dat best wel heftig. Ik heb er heel veel doorheen zitten bladeren, zal ik je vertellen. Maar ik hoorde dus echt van alle andere booktubers die ik volg dat de rest van de serie veel beter wordt. Dus dat je gewoon even doorheen moet bijten. De rest van de serie draait om andere personages, maar wel in hetzelfde wereldje. Ik ben nog niet begonnen. Boek 2 staat klaar op mijn e-reader. Ik ben heel benieuwd hoe die gaat zijn. En ik zag dat boek 3 binnenkort ook verschijnt. Dus ik kan lekker doorgaan lezen. De serie is wel verschenen in het Engels, dus mocht je liever Engels willen lezen, dan kun je daar natuurlijk naar uitwijken. Ik vond het wel echt een hele fijne en laagdrempelige serie om op te pakken. Je zet gewoon je verstand op nul, je gaat lezen en je hoeft er niet bij na te denken. En dat is gewoon heel prettig eraan. Maar je moet wel van de hoeveelheid spice houden die erin voorkomt. Het verhaal was niet per se heel sterk. Het plot was moi. De personages waren ook moi. Maar toch vond ik het een heerlijk boek om even op te pakken. En ik denk ook wel dat zulke boeken heel goed kunnen helpen als je bijvoorbeeld wil starten met lezen. Of als je in een leesdip zit, dat je eigenlijk gewoon een boek nodig hebt waar je snel doorheen vliegt. En dat zijn zulke boeken toch wel. Het volgende boek is De Verborgen Boekwinkel van Evie Woods. Ik was zo benieuwd naar dit boek en ik heb hem laatst dus uitgelezen. Vond het een heel leuk verhaal. Het is een historische roman en het wordt geschreven vanuit twee perspectieven. Je volgt enerzijds het hoofdpersonage uit het heden en zij heet Martha. En dan heb je ook nog het hoofdpersonage uit het verleden en dat is Opaline. Ik spreek het even op zijn Nederlands uit, het is een Franse naam. Ik zal je even vertellen waar het boek over gaat. Na haar vlucht voor uithuwelijking komt de Française Opaline terecht in Dublin. Daar vindt ze tot haar vreugde een prachtig pand en begint ze haar droomboekenwinkel. Martha heeft haar gewelddadige man verlaten en begint opnieuw als inwonend huishoudster bij de eigenzinnige Madame Bowden in haar bijzondere huis in Dublin. Op een dag ontmoet ze Henry, een academicus, op zoek naar een verloren manuscript van Emily Bronte dat in een historische boekwinkel te vinden moet zijn, maar hij kan de zaak nergens vinden. Martha besluit om hem te helpen. Wat volgt is een zoektocht naar de verborgen boekwinkel, maar ook naar geluk, liefde en je plek vinden in deze wereld. Nou, wat centraal staat in het boek is dus dat manuscript van Emily Bronte. En wat het heel erg leuk is, is dat je meekrijgt hoe het hoofdpersonage uit het verleden ook te maken heeft gehad met de boeken van Emily Bronte en de Bronte-zusters. Ik vond het een heel leuk verhaal. Ik had wel verwacht dat het meer zou gaan over de boekenwinkel en over de verloren boekenwinkel. Maar wat ook centraal stond in het verhaal was een nieuwe liefdesrelatie. En er gebeurden best wel dingen die wat ongeloofwaardig waren en die ook niet heel erg goed uitgewerkt waren. Wat mijn ervaring met het boek is, is dat ik vond dat er te veel verhalen in het boek zaten. Het werd op een gegeven moment heel rommelig, er gebeurde zoveel. En ik denk dus dat de auteur echt wel de potentie had om er een goed verhaal van te maken als ze minder verhalen in het verhaal had, als je me snapt. En ik denk dus ook dat als er de mogelijkheid was om er een serie van te maken, al dan niet twee boeken, dat het boek veel sterker zou zijn en dat het veel beter uit de verf zou komen. Toch vond ik het een heel vermakelijk verhaal. Ik heb er heel erg van genoten. Ik wilde gewoon de hele tijd doorlezen. Dus er zat echt wel iets in waardoor ik enthousiaster over was. Maar sommige dingen waren gewoon net niet helemaal goed uitgedacht. Ongeloofwaardig. En ja, dat is toch best wel jammer. Er is net een nieuw boek verschenen van Evie Woods in het Engels. Ik ga die zeker ook wel oppakken. Ik weet alleen nog niet wanneer, want ik wil hem toch het liefst in het Nederlands lezen. En ook dit boek gaat weer over boeken. En dat klinkt natuurlijk altijd weer goed, want ik hou van boeken over boeken. Als je me vraagt of ik dit boek aan je kan aanraden, dan weet ik niet zo goed of ik daar ja of nee op moet zeggen. Ik vond namelijk dat het boek echt wel goed in elkaar zat in de zin van het las vlot door. Ik vond het spannend, ik wilde weten hoe het ging eindigen. Maar het plot was gewoon net niet helemaal mijn ding. Dus dat vond ik toch jammer. En ik vond het echt wel heel jammer dat het voornamelijk over de liefdesrelatie ging tussen twee personages en niet over die boekenwinkel. Dat had namelijk veel beter uitgewerkt kunnen worden. En dan zijn we aangekomen bij het laatste boek dat ik heb gelezen deze maand. En dat is De Verloren Erfgenaam, geschreven door Jennifer Lynn Barnes. Dit boek is onderdeel van The Inheritance Games of het Hawthorne Mysterie, zoals die in Nederlands heet. Ik wilde dit boek heel graag gaan lezen, omdat het dus een deel 2 is.
En ik wil graag series aflezen dit jaar. Dit boek is zo spannend, dat kan ik je alvast vertellen. Ik heb hem 4 sterren gegeven en ik moet deel 3 gaan lezen, want ik wil weten hoe het verder gaat. Natuurlijk zal ik je niet vertellen waar boek 2 over gaat, want we willen geen spoilers weggeven. En daarom vertel ik je even waar boek 1 over gaat. En natuurlijk zal ik je daarna ook even vertellen wat ik precies van het boek vond. Dit verhaal gaat over Avery en de toekomst van Avery Grant en haar halfzus ziet er niet rooskleurig uit. Samen kunnen ze maar net de eindjes aan elkaar knopen en uitzicht op betere tijden is er niet. Totdat Avery hoort dat ze een fortuin heeft geërfd van een filantroop die ze nog nooit heeft ontmoet. En niemand weet waarom. Om de miljardenerfenis van Tobias Hawthorne in ontvangst te kunnen nemen, moet Avery voldoen aan 1 voorwaarde. Ze moet per direct intrek nemen in Hawthorne House en daar 1 jaar lang blijven wonen. Helaas wordt het huis ook bewoond door de zojuist onterfde familie, inclusief 4 knappe kleinzoons. Die op zijn zacht gezegd niet allemaal even blij zijn met de komst van deze vreemdeling die er met hun geld vandoor gaat. Er is maar 1 vraag die iedereen bezighoudt. Waarom Avery? Nou, deze serie is ontzettend spannend. Er gebeurt zo ongelooflijk veel. De serie is oorspronkelijk geschreven als duologie, 2 delen dus. Maar inmiddels bestaat de serie al uit 4 boeken. En ik hoorde laatst van een van de kijkers op YouTube dat er een 5e deel onderweg is. Dus de serie wordt uitgebreid. Ik vond het in ieder geval een heel fijn boek. Deel 2 is echt heel goed geschreven. Wat je vaak merkt bij deel 2 in een serie is dat het een soort brugfunctie heeft. Wat betekent dat in een serie je hebt boek 1 en boek 3. En boek 2 zorgt er dan eigenlijk voor dat mensen toch graag willen doorlezen naar boek 3. En daardoor bevat boek 2 net niet die elementen die het nodig heeft om het een goed boek te laten zijn. Nou, omdat dit dus een duologie was, is dit echt een heel goed boek. Het is heel spannend. Je hebt geen idee wat er gebeurt. En in het boek staan mysteries en raadsels continu centraal. Je bent de hele tijd aan het puzzelen, aan het nadenken. Wat gebeurt hier? Waarom gebeurt dit? Klopt dit wel? Dat houdt je gewoon de hele tijd bezig. En als je dan eenmaal het boek uit hebt, dan wil je alleen maar doorlezen en naar boek 3 gaan. Ik ben heel benieuwd hoe deze serie gaat eindigen. Ik kan niet wachten op boek 3. Ik ga hem binnenkort oppakken. Maar ik weet in ieder geval 1 ding zeker. Dit is echt een hele spannende serie. Het is een young adult mystery. Laat je dus ook niet misleiden door het woordje young adult. Ik weet dat heel veel mensen daardoor denken, ik heb daar helemaal geen zin in. Maar ik vond het echt een heel goed verhaal. Lekker laagdrempelig geschreven. En er zit ook nog iets met een liefdesrelatie in. En wat, dat ga ik je niet vertellen, maar dat moet je zelf uitzoeken. Dit waren de boeken die ik deze maand heb gelezen. Ik heb echt genoten van alle boeken. Het waren fijne boeken, het waren vermakelijke boeken. En ik hoop dat ik in augustus weer een 5-sterrenboek erbij heb zitten. Maar goed, dat moeten we maar even afwachten. Ik heb ook in augustus lekker vakantie, dus dan kan ik lekker mijn boeken oppakken waar ik zin in heb. En ik hoop gewoon dat er boeken tussen zitten waarvan ik denk, oh my god, 5 sterren, geweldig. En ik hoop dat ik ook lekker veel kan gaan lezen. Maar goed, daar moeten we nog even op wachten. Ik ben ook heel erg benieuwd hoeveel boeken jij en jullie hebt gelezen. En als je 1 boek kunt tippen van die boeken, laat vooral even weten welk boek dat is. Dan sla ik hem ook op mijn leeslijst. Ik wil je heel erg bedanken voor het kijken naar deze video. Vond je het nou een leuke video? Doe dan ook een duimpje omhoog. Ik ben er volgende week weer, dus tot dan. Doei doei!